De winst van de kerncentrale is vertienvoudigd door de hoge elektriciteitsprijs. Wat gaat er gebeuren met al die miljoenen? Dat de winst van de kerncentrale geïnvesteerd zou worden in een nieuwe centrale. Ja, dat zouden wij het allerliefste zien natuurlijk. En verder in deze Zeeland nu. Goesenaar overgeleverd aan België. En iemand een jurk kwijt na de tornado? Goedenavond. De stroom die de kerncentrale dagelijks produceert is op dit moment 4 miljoen euro waard. Dat is meer dan 10 keer zoveel dan een paar jaar geleden. EPZ, het bedrijf dat de kerncentrale exploiteert, zou graag zien dat die enorme winst wordt gebruikt voor de bouw van nieuwe kerncentrales in Zeeland. De prijs van elektriciteit is enorm gestegen. Een paar jaar geleden was die 3 cent per kilowattuur. Nu 35 cent per kilowattuur. De elektriciteit die de kerncentrale in Borselen dagelijks produceert, is daardoor veel meer waard geworden. Nou, wij produceren altijd dezelfde hoeveelheid stroom. We draaien altijd basislast. Ja, als je kijkt naar de omzet die we vandaag hebben met onze elektriciteitsprijs, loopt dat tegen de 4 miljoen euro per dag. En hoeveel was dat vorig jaar? Nou, met die prijs die ik net zei van ongeveer 3 cent per kilowattuur zou dat ongeveer 300.000 euro per dag zijn. Dus dat is een aanzienlijk verschil. Die enorme winst gaat naar de aandeelhouders van de kerncentrale en dat zijn PESUM voor 70% en RWE voor 30%. EPZ krijgt alleen de kosten vergoed. Maar de directeur van de kerncentrale zou graag zien dat het geld wordt gebruikt voor de bouw van nieuwe kerncentrales in Zeeland. Nou, dat is natuurlijk wat wij het allerliefste zouden zien, dat de winst van de kerncentrale geïnvesteerd zou worden in een nieuwe centrale. Ja, dat zouden wij het allerliefste zien natuurlijk. En hoe groot is de kans dat dat ook daadwerkelijk gaat gebeuren? Nou, dan moeten we, het kabinet is nu aan zet om een geschikte locatie te zoeken. Nou, ik verwacht dat er uiteindelijk Borselen uitkomt als beste locatie. En daarna gaan we verder met onze plannen. Bij mij in de studio politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, Marcel, die enorme winsten. Gaan wij Zeeuwen daar ook nog iets van zien? Is dat goed of slecht? Nou, voor de aandeelhouders is het natuurlijk goed, hè, want die worden hier rijker van. Maar let wel, dat geld moet wel ergens vandaan komen. En dat komt van de consument, dus van bedrijven en burgers. Mensen zoals jij en ik, ja, die moeten die hogere elektriciteitsprijs gaan betalen. Ja, en die aandeelhouders, dat zijn de provincie en de Zeeuwse gemeenten. Dan was het in het verleden zo dat die winsten toen nog van Delta werden besteed aan dingen in Zeeland. Denk je dat ook nu de burgers daar nog iets van gaan terugzien? Ja, dat denk ik wel. Kijk, het kabinet gaat nu dit najaar bepalen waar die nieuwe kerncentrale moet komen. Welke locatie dat wordt. Wordt dat Borselen of niet? Nou, de kans is wel groot dat dat Borselen wordt, maar dat moeten we afwachten. Als dan voor Borselen wordt gekozen, dan moeten die aandeelhouders bepalen wat er met dat geld gaat gebeuren. Belangrijke aandeelhouder is PESUM. Dat zijn de provincie en de Zeeuwse gemeente. Ja, en dan wordt er toch een beetje een politieke keus. Ik denk niet dat ze al het geld zullen stoppen in de bouw van die nieuwe kerncentrale. Want men wil ook nog leuke dingen gaan doen in de Zeeuwse samenleving. Maar aan de andere kant, ja, 4 miljoen euro per dag. Omgerekend is dat 1,5 miljard euro per jaar. Ja, daar kun je toch een leuk spaarpotje voor maken voor de bouw van nieuwe centrales, denk ik. We gaan het zien, dankjewel. Beide Goesenaren die gearresteerd zijn voor de verdrinking in Gent blijven langer vastzitten. Vandaag zijn de mannen van 23 en 25 voorgeleid. Ze zouden in Gent een man in het water hebben gegooid waarna hij verdronk. Het Openbaar Ministerie in België denkt dat beide Zeeuwen het slachtoffer niet kenden. De ene verdachte is akkoord met overlevering aan België. De andere wil dat een Nederlandse rechter zich daar eerst over buigt. De 2 broers van 15 en 17 jaar die verdacht worden van de moord op Tim van der Steen in Middelburg blijven in de jeugdgevangenis tot aan de inhoudelijke behandeling van de zaak in oktober. Dat heeft de kinderrechter bepaald. De jongens zouden de 15-jarige Tim meerdere keren gestoken hebben op straat in de wijk Douwendalen. Oh, dat is fantastisch, mevrouw. Dat dochter, ik ben weer 10 jaar oud. Jongen, ja. Fietst u vaak en graag, dan kan het zomaar zijn dat u langs populaire fietswegen tentjes van de ANWB tegenkomt. 3 dagen lang wordt er campagne gevoerd voor veilig fietsen. Wij constateren dat er de laatste jaren steeds meer verkeersslachtoffers zijn op de fiets. Dus ik denk dat het goed is dat mensen zich veel meer bewust van maken van wat kan ik zelf doen om veiliger op pad te gaan op de fiets. Betere grip op je trappers bijvoorbeeld. Een spiegel of zo'n prachtige fietshelm. Nooit zo'n ding op gehad.
Maar vroeger was dat allemaal niet nodig. Hè? Ik vind dat heel mooi. Ik heb dat hemligje op gehad en als het moet, ga ik hem opzetten. Nou. Misschien als die in het roze is, mevrouw, vindt u hem dan beter? Als die bij mijn lippenstift past. Meer dan 200 Zeeuwen hebben last van het post-covid-syndroom. Langdurige klachten na een coronabesmetting. Ze zijn maandenlang ziek, sommigen zelfs al 2 jaar. Er staan 240 mensen geregistreerd, maar waarschijnlijk zijn het er nog veel meer, want er is weinig onderzoek naar gedaan. En ook bij C-Support, de organisatie voor mensen met langdurige coronaklachten, hebben ze niet iedereen in beeld. Op dit moment staat de teller op 240. Waarschijnlijk zijn het er meer. Iedere dag komen er ook weer aanmeldingen bij. Corona is natuurlijk nog niet verdwenen. Ellie Wilderom kan erover meepraten. Vorig jaar liep zij als juf op school corona op. Nog steeds is ze extreem vermoeid. Ik ben nu moe. Energie is zo goed als op. Aan het eind van de schooldag is de batterij zo goed als leeg. Maar het gaat heel langzaam beter. Ze kan nu al 2 korte dagen op school werken. Ik ben ziek geworden en ik dacht van nou, dan knap je weer op. Maar het heeft heel lang geduurd en ik ben er nog niet vanaf. Ik ben nu een jaar ziek. Ik ben gevallen en dat is De grootste klachten die mensen als eerste krijgen is echt vermoeidheid. En dan bedoel ik niet net zoals jij en ik gezond zijn, een dagje heel hard hebben gewerkt, moe zijn en weer uitgerust wakker worden. Maar deze mensen zijn echt extreem vermoeid. Ellie Wilderom is dankbaar dat haar werkgever haar zoveel mogelijk ondersteunt. Zo werkt ze niet 2 dagen achter elkaar, maar met een vrije dag ertussen om uit te rusten. Moe? Ja, heel erg. En als de klas naar huis is, kan zij vergaderingen en ander werk overslaan. Ik zit nu eventjes te rusten. Ik weet dat je niet over je grenzen heen moet gaan. Maar ja, dat is soms wel eens lastig. Veel mensen met post-covid komen uit de zorg en het onderwijs. Zij konden niet thuiswerken en liepen op hun werk groot besmettingsgevaar. We zien nu dat 35% van de aanmeldingen bij C-Support is zorgpersoneel en 10% is personeel in het onderwijs. Dat is veruit het grootste aandeel van de aanmeldingen. Ja. Langdurige covid betekent niet alleen lichamelijke uitputting, maar ook mentale. Zo kan Ellie na een werkdag geen bladzijde meer lezen. Ik zit nu totdat mijn man thuis komt en dan gaan we eten. En dan is het einde verhaal. Het aantal patiënten neemt nog steeds toe. Ook nu nog. Elke maand melden zich bij C-Support 1000 nieuwe patiënten uit het hele land aan. Ook al is deze variant milder van aard, kunnen mensen toch nog steeds long-covid-klachten ontwikkelen. Meer dan 2 dagen werken, zou dat gaan? Nee. Dan zou ik voor de rest van de week niks meer kunnen. Een opvallende zoektocht na de tornado in Zierikzee. Bij Suzanne van der Sande kwam een jurk aangewaaid. En het lijkt wel heel erg op een bruidsjurk, of in ieder geval op een hele speciale jurk. Maar van wie is die? Inmiddels hangt de jurk zo'n 2,5 week schoon in het huis van Suzanne. Ze vond de roze met witte zak tussen de ravage in haar eigen garagebox en dat viel meteen op. We troffen eerst onze eigen spullen aan en dan vrij snel zag ik deze zak liggen. En ik denk, hé, die hoort niet bij ons. En toen ik hem opende en deze jurk erin zag hangen, dacht ik van ja, die neem ik mee naar huis. Die is vast niet om alledaags te dragen. Ja, want niet alledaags te dragen, wat voor jurk is het? Ja, het is toch wel voor speciale gelegenheden, zoals je een beetje kan zien. Ja, er zit een klein sleepje in van achter. En ik zag aan de hanger en aan de zak ook dat hij van een bruidszaak afkomstig was. Dus ik dacht, die wil ik heel graag teruggeven aan degene waar die van is. Suzanne zette een bericht op social media, maar dit leverde niets op. Toch gaat de zoektocht door. De windhoos heeft een groot gedeelte van Zierikzee getroffen. En hoe heftig het ook was, het was ook heel mooi om te zien hoe iedereen elkaar hielp in die dagen. Dit is dan misschien het minste wat ik kan doen, maar als ik daar iemand heel blij mee kan maken, dan heel graag.
Alle ramen konden open om eens goed te luchten, want het was lekker koel vandaag. 18 tot 20 graden. Er viel best wat regen en vanmiddag werd het droger, maar de zon hebben we niet gezien. Morgen is het wel vrij zonnig en het wordt weer wat warmer. Zaterdag nog wat warmer en dan wordt het zondag opnieuw tropisch. Daarmee besluiten we deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.